Michel niet eens. Is goed voor u? Ja. Oké, kijk even recht voor u naar de dik zo. Goed. Ik zal nu beginnen met mijn... Dat is de mannelijke en dat is de vrouwelijke pop dus. Hè. Kijk recht voor u, ik begin met de mannelijke pop. Ik druk 1 keer op de hand, mond gaat open. Ja. Zeer goed, maar dat zegt veel thuis. Maar wat zegt het als je een keer alleen weg moet? Yeah! Zeer goed. En stelt u zich voor aan de mensen, mond open en dicht. Prins Laurent. Prins Laurent. Yeah! Alles nog de majesteit. No, piep doen. Tegen de druiver aan te zeker, hè? Yeah! Is het dringend? Dus dat is al te laat.